Goeiedag. Ja, het is ook alweer. Je moest ook in de klomp niet vragen om mee te werken, want dan wordt het heerlijk. Superleuk dat jullie er zijn. Goeiedag allemaal. En dit jaar is het 40 jaar geleden dat de klomp in Overzande eigenlijk gestart is, opgericht is. En dat gaan we natuurlijk niet ongemerkt laten passeren. Voor ieder decennium hebben we vandaag op 10 maart 2013 hier in de klomp in Overzande hebben we een talkshow opgenomen. En dan zitten we met mensen die gewoon daar heel veel over kunnen vertellen. In ieder uur zit er ook een band. En straks in dit programma kunnen jullie optreden naar op dit moment de grootste band van Nederland. Die treedt hier live op in de klomp. Fantastisch leuk om mee te maken. Dat is natuurlijk Raccoon. Hebben jullie ze gezien, jongens? Nee. Ja. Nog niet? Nee, ja. Nou, ze staan nog een beetje zenuwachtig daar te doen, dus dat komt wel goed. Ieder uur hebben we ook een constante factor. En naast me zit Zipporah Rentmeester. Hallo, Zipporah. Hi. Ja, het is toch eventjes... de meeste mensen die kennen eigenlijk de klomp van Klompop. Maar eigenlijk is dat niet eerlijk, want de klomp is zoveel meer. Wat is het allemaal? De klomp is zoveel meer. Ik weet nog dat ik hier gevraagd werd door Co van... Goh, we gaan een jubileum beginnen. Co van Katzand van... we willen een jubileumwerkgroep. De klomp bestaat 40 jaar, doe je mee? Ik zeg, dat is goed. En we hadden een vergadering en ik zei tegen Ad Boman... Ik zeg, toen ik hier binnenstapte, dat voelt als thuiskomen. En wat zat er dat in? Ja, jeetje, je hele puberteit... breng je door in de klomp. In deze ruimte, toen was hij nog heel wat anders. Ik zie een foto voorbij komen. Ja, dit is een beetje uit die begintijd, hè? Dit was kindersoos, denk ik. En toen... Maar jij staat op het podium, toch? Ja, ik sta op het podium. Ja. En toen hadden we allerlei optredens voor de kinderen gedaan. Ja, dat was echt leuk. We waren K3, geloof ik. Nou, het ziet er fantastisch uit. Maar dat hoort er dus allemaal bij de klomp. Ik bedoel, ongegeneerd deed je alles wat gewoon leuk was. Ja, je kwam hier op je vrijdagavond en die bracht je hier door met vrienden. Tafelvoetballen, muziek, gezelligheid. We hadden verschillende themafeesten en ook de kindersoos deden we. Vaak deden we dan vrijdag vanaf 8:00 de kindersoos. En die was rond 10:00 klaar. En dat je werk aan en dan... kwamen er wat grotere kinderen. Dat is wel leuk, hè? Ja, tuurlijk. Je hebt ook in het bestuur gezeten, dus je moet mee organiseren, hè? Ja, wat is het leukste wat jullie georganiseerd hebben? Want dat K3 was denk ik wel iets heel bijzonders, maar toch? Wat was het leukste wat we georganiseerd hebben? Ja, er is niet iets leuks. Want we hebben echt enorm veel leuke dingen gedaan. Hey, wil jij eens even, wie hier nog meer aan tafel zit, eens even voorstellen? Want dat vind ik eigenlijk wel leuker dat jij dat doet. Wie zit er hier? Ja, dat is Richard. Richard hoe? Ja. Dat zou ik niet weten. Richard Rijk. Juist. Goed bezig. Dat komt ook een beetje omdat Richard is in het bestuur gekomen nadat ik al weg was. Ah, oké. Dus het is een vergeven, hè? Ja, zeker. Met Richard heb ik eigenlijk niet zoveel samen gewerkt. Dus vandaar dat ik hem ook niet zo goed ken. Nu zitten we samen in het bestuur voor het 40-jarig jubileum. Precies, dat is natuurlijk ook iets wat... dan wil ik aan het eind van het programma nog even dat je dat op een rijtje zet. Want dan moet je dat even vertellen. Toch even, wat doe jij dan op dit moment voor de klomp? Op dit moment zit ik in de jeugdsoos. Met weer een aantal... Is dat een grapje want we zitten hier in de jeugdsoos? Ja, ik zit klopt. in de jeugdsoos. Maar jij zit in het bestuur van de... Ja, in het bestuur van de klomp, bestuurslid. En in de werkgroep Jeugdsoos. We hebben op het moment meerdere werkgroepen. Poppodium, de Jeugdsoos en de Kinderclub. En wij doen met de Jeugdsoos eigenlijk eens in de maand voor de kinderen van groep 6, 7, 8... doen we leuke activiteiten hier zo binnen. Ja. Of om er straks wel een leuke foto van hebben dat je er bezig bent. Oh. Ik ga eventjes naar je buurvrouw. Dat is? Sherinda Buitenhuis. Oh, die weet achternaam. Dus Nou ja, Sherinda hebben wij toen de tijd eigenlijk een beetje in het bestuur gehaald. We wilden wat verjonging, vernieuwing. Omdat we ook een bepaalde generatie weer de soos in wilden. En toen hadden ze zoiets, die Sherinda die moet er maar eens bij komen. Dat is een leuke gezellige meid en die kan haar generatie ook weer mee naar binnen nemen. En dat heeft ze ook gedaan. Dus. En wat was jouw bijdrage, Sherinda? Hetzelfde als Richard, ook in de werkgroep de Jeugdsoos. En activiteiten organiseren echt. En dat is ook wel een beetje gegroeid tot uiteindelijk ook de jeugdsoos echt voor de jeugd. Na de basisschoolkinderen. Ja, want de klomp die staat natuurlijk onbekend om bijna het legioen, maar het ijzersterke team van vrijwilligers. Hoeveel uren steek jij per week wel niet in de klomp?
Ja, nu niet meer. Ik ben Nee, er maar nu toen, mee. destijds? We hadden toch best wel regelmatig een vergadering. 1 keer in de maand dan een... Maar per week? Ja, per week. Ja, dat vind ik moeilijk zeggen Maar toch, eigenlijk. zij gauw een uur of 10 was je natuurlijk... of je woonde, want Shirinda of Zipporah vertelt dat ook. Jullie woonden hier ook bijna, hè? Ja, dat was misschien ook meer de gezelligheid dan dat er echt... dat er van alles gedaan moest worden, hoor. Maar nee, ja, dat vind ik moeilijk zeggen. Ik denk als wij hier een vergadering hadden, dat het toch best wel tot in de late uurtjes was. Dat we hier zaten, serieus. De laatste weken ook een beetje dat mogen proeven, maar dat gaan we door, hè? Ja. Dat nog eventjes naast je zit. Ja, Buze, hier bij ze. Buze! Ja, voor de volksmond. Ja, nou dat is goed. Ja, Dus- ja, Rogier die was eigenlijk altijd wel een beetje vrijwilliger. Die is hier toen komen wonen en met Klompop was hij er. En hij was er gewoon altijd. En toen zeiden we, nou, misschien moet je ook gewoon eens in het bestuur komen. En dat tijd toen maar gedaan. Ja, dat vond ik leuk. En wat komt er dan over je heen als je in het bestuur van de Klomp komt? Ik vond het leuk, of vind het nog steeds leuk om dingen te organiseren en alles. En ja, dat kreeg hier de mogelijkheid voor om de dingen die je inderdaad verzon, om die ook uit te werken. We hebben nog een jaar of wat na de zomerfestival gedaan en zo zulke dingetjes. Vond ik juist heel leuk om ook naar buiten te proberen te treden met de soos. En dan ook zeker voor kinderen. Want Nou is de Klomp natuurlijk ook heel veel muziek. En ik wil eigenlijk even een klein quizje met je doen. We gaan nu een filmpje starten. Er zitten 3 bands in. En dan moeten jullie er maar eens even uitkomen welke bands dat zijn. Dat valt niet mee. Ja. Nee, het zal wel meevallen, je weet het wel. Maar dit heeft allemaal in het laatste, of tenminste in de laatste jaren gespeeld in de Klomp of het festival. Oh, die is leuk en ook mijn maat. Even kijken of hij staat, maar waar is het gordijn nou gebleven? Ach, gelukkig heb ik altijd nog een goed lijf, dus een goed leven. Ik zeg you, meine Belasting, Die hebben hier allemaal gespeeld. De opnames zijn van die bands natuurlijk niet beschikbaar. Maar even, Richard, wie heb jij ertussen gezien? Ja, de middelste ken ik sowieso. Miss Montreal, Sanne Hans. Ja, precies. Die zat in de reclame. Shirinda, weet jij er ook Ja, nog de een? La Maquette was volgens mij de laatste. Ja. Dat klopt ook. Die hebben op het Straatfestival gespeeld. Op het Straatfestival. En weet jij die andere nog? nee, kan ik je niet vertellen. Ja, ik kom me niet onbekend voor. Maar Iemand ik in weet, het publiek? Weet jij het? Iemand in het Ja, publiek? helpen. Hans Dulfer, ja, Aha. natuurlijk, dat was hem. En die heeft hier ook opgetreden. Nou, even een gemeen vraagje, maar eigenlijk hoorde er één van deze 3 in dit rijtje niet thuis. Wie zou dat zijn? Ze hebben allemaal op een festival of iets van de Klomp gespeeld. dan Ja, denk de ik eerste. de La Maquettas, want die stond op het straatfestival. Ja. Ja, maar dat zou ook goed zijn. De andere 2 stonden op Montreal. Klomp op, denk ik. Is Montreal, ja. Nou, ik zou het zeggen, Miss Montreal, even kijken, waar heb ik het? De La Maquettas was in 2005, dus dat valt binnen de 10 jaar waar we het nu over hebben. Ja. Miss Montreal in 2009 en Hans Dulfer al in 95 Ja. heeft hij hier opgetreden. Ja. Dus, maar dat is toch waanzinnig. Jullie zien wat bands, of krijg je als vrijwilliger juist helemaal geen bands te zien? Nee, dan word je Nou, weggestopt. ja, Ja, nou ja, heb je er wel tijd voor? En dat is een ander verhaal op het inderdaad. Klomp op en het straatfestival wel meer. Want wij, of tenminste ik dan, was inderdaad vrijwilliger. Opbouwen, afbreken, dus dan heb je tussendoor wel meer tijd om de bands te zien. Als de werkgroep die inderdaad Klomp op doet. Ja, want Ik weet wel, als je zo de lijst eens bekeek, dat je echt wel even moest afspreken van... goh, als jij nou naar die band gaat, wil ik wel graag naar die band. En uiteindelijk was je veel meer bezig met het organiseren als met echt de bands kijken. En ik weet wel, op het Straatfestival, de laatste band, was het eigenlijk vanuit de keuken, vanuit achter, ging iedereen. En dan kon je eindelijk even los, zeg maar, omdat je al weken hard bezig bent. Dus dan is het leuk om op zondagavond de laatste band gewoon even met z'n allen helemaal los te gaan. Ja, Ja. maar eigenlijk is dat dan een frustratie dat je nou al die leuke bands die bij jouw festival, volgens mij zat je er helemaal niet mee. Nee, ik Toch? sowieso niet. Ik spreek alleen voor mezelf. Ik deed het helemaal niet voor de band. Het was gewoon de leuke, gezellige sfeer. Dat is de spirit, Ja. hè? Ja. Je doet het niet voor de muziek. Ik En bedoel, dan herkenbaar. werk wel betaalde bezoeker. Maar je doet het voor de sfeer die er hangt, backstage en met al je vrijwilligers, de gezelligheid. Het is gewoon één grote familie. Ja. Want Ja. Richard, doe je ook dan mee aan Klomp op of heb jij echt je eigen toko? Hetzelfde als Rogier. Help een beetje mee af en toe met opbouwen en een baddienstje draaien tijdens de dagen zelf, zeg maar.
Ja, dus maar eigenlijk moet je gewoon multi-inzetbaar zijn. Wil je hier een beetje toch gewoon wat kunnen. Ja, maar ja, we hebben er heel veel die of multi-inzetbaar zijn hier. Dan wil ik toch eens even de dingetjes. Misschien hebben we een foto over jou. Dat we toch eens even kijken van wat jij allemaal doet. Jij bent echt heel veel met kinderen aan het werken. Ja. Ja, en ook de jeugdsozen, daarna voor de oudere kinderen, zoals Sephora net zei. Gaat ook altijd goed. Ja, zoals ik net zei, wij doen 1 keer in de maand wat met de kinderen. Actief bezig zijn. Nou, hier zie je een foto. Dit Ja, is, daar sta je op. Hè, daar sta ik op. Met wie? Ja, Wat? dat weet ik ook niet. Een papegaai. Papegaai. Wat waren jullie daar aan het doen? Wanneer was dat? Dat was vorig jaar, de kindervakantiedagen waren dat. En dat is onlosmakelijk ook weer een activiteit van de Klomp. Ja. Maar hoe werkt dat? Wat voor kinderen kunnen daar aan meedoen? Hoe organiseer je dat? Wij doen dat samen dan met de kinderclub hier zo van de Klomp. En dat is eigenlijk heel de basisschool kinderen hier uit de buurt. Ja, en ook van andere dorpen. Maar waarom doe je dat? Want dat kan de school toch ook organiseren? Dat kan, maar ja. Wij doen het gewoon. Ja, maar het hoort er al zo lang bij. Ja, precies. Dat is niet van de school, dat is niet van een andere club. Nee. Het is gewoon één. De Klomp is voor jeugd en voor jong en oud. Maar krijg je daar dan bijvoorbeeld ook van bestuurders wel erkenning voor? Want eigenlijk, dit is niet zomaar een soosje. Je krijgt erkenning, vind ik wel. Ja. Ik bedoel, de mensen van het dorp, iedereen kent de Klomp. Er wordt altijd, als je het voor de Klomp, dat kan wel. Hey, dus dat is erkenning. Er hoeft geen dank. Ja, en op zo'n dag als dan de kinderen allemaal het naar de zin hebben en plezier hebben, nou, dat geeft ook wel voldoende voldoening. Maar jij hebt een bedrijf. Of je werkt? Nee, ik werk. Je werkt, maar in een pittig bedrijf. Hoe kom je aan de tijd om dat allemaal te doen? Ja, in de avontuurtjes en in de weekenden is er genoeg tijd over. Ja, maar is er dan nog ruimte voor een relatie of zoiets? Ja. Vertel. Nee, ja, op het moment is er geen relatie dus. Dat wist ik niet hoor. Maar is ze dan niet weggelopen omdat jij het zo druk had met de Klomp? Nee, dat geloof ik niet. Maar daar is altijd ruimte voor te maken natuurlijk. Hè? Ja, natuurlijk. Ja, maar goed, hoe doe jij dat? Hoe ik dat doe? Jij hebt wel een... Ik heb een relatie, ja. Of die heb je maar meegesleurd zeker? Nee, eigenlijk niet. Nee, nog niet. Misschien gebeurt dat nog. Nee, maar hoe doe ik dat? Ja, gewoon mijn eigen ding houden. Gewoon zeggen, vanavond heb ik een vergadering of ik moet nu dit gaan doen en dat gewoon uitvoeren. En dan, het is toch geen voetballer waar je mee getrouwd bent? Nee, helemaal. Je hebt een hele slechte reputatie. Nee, helemaal niet zelfs, nee. Maar is het gewoon met je leven te combineren, gewoon al die drukte van de maar Klomp? het is ook omdat je het graag gewoon zelf wilt. Dan is het gewoon, dan zet je daarin voor 100% en dan, maak je gewoon keuzes. En dit vind jij de leukste keuze om te doen. Nou, prima. Ja, dan doe je dat. Ik zie het als hobby. En ik denk, hobby mag tijd kosten en ook wat geld. Dus daar moet je tijd voor maken, want ontspanning moet iedere mens hebben. Ja, maar zo de afgelopen maanden is terug. Kijk, wat zijn er dan toch dingen? Want ik denk dat het is winter. Nou, er zijn natuurlijk een paar leuke concerten geweest hier. Daar sta je lekker aan. Ja. Vrijdagavond verplicht bier drinken. Dat is allemaal nog niet echt een belasting. Zaterdagochtends wel. Die ochtenden hier in Overzande ben net zo erg als die in dat maakt niks uit. Plekken. Ja. Maar wat gebeurt er dan? Het is nu zondag 10 maart. Maar je vrijdag en gisteravond ben je hier geweest, neem ik aan. Nee, ik niet. En dat is inderdaad omdat ik nu wat minder met de Klomp doe. Je wou fit wezen voor nu? Ja, ik wou fit wezen voor nu. Nee, maar inderdaad, het is al, in het verleden kwam dat wel voor. En dan is het gewoon, jij bij elkaar rapen en toch opstaan. Want je collega vrijwilliger doet dat ook. Dus we gaan en dan is het toch gezellig. En is het eerste bakje koffie, het eerste pilsje, 7'tjes knauwen. Maar toch maakt dat ook gezelligheid. Ik hoor aan het instemmende gelach hier dat herkenbaar is. Maar, dat denk ik ook. Maar denk jij nou, want we hebben natuurlijk de Serenhoek, de hele gemeenschap hier, of de gemeente Bors. Ja. En Heikensand. Nee, maar de gemeente jullie zijn uniek. En jullie kunnen een kunstje wat er hier in Borselen eigenlijk niet vertoond wordt. Slijm. Ik probeer het toch een beetje uit te praten. Sephora, wat is het nou? Ik wil het geheim van Overzande van jullie weten. Saamhorigheid. Ik denk als je kijkt naar de club vrijwilligers die er is, dat dat altijd wel een redelijk vaste, constante club is geweest. Natuurlijk is er verloop,
Maar de mensen die het doen, doen het met hart en ziel. En je ziet ook vaak dat die ook in de voetbal actief zijn, ook bij de tennis actief zijn. En dat maakt dat je als dorp en verenigingen ook gewoon elkaar ondersteunt om zoiets te doen. Maar hoe uitziet dat? Want vergaderen die dan niet te pletter? Of, want dat lijkt me dan... Ja, maar dat is het gevoel niet dat je moet werken. Dat is ook als je op Klomp opkomt en dan denk je van ja, dat is 2 weken hard buffelen. Maar iedereen neemt gewoon zijn kinderen mee. Je neemt je kinderen mee en die lopen over dat terrein te hobbelen en ondertussen doe je je ding. En ik denk dat al die kinderen die ooit mee geweest zijn dat ook gewoon leuk vonden. Om met papa en mama mee te mogen en rond te hobbelen. En zo groeien ze er zelf ook in. Ja, we hebben een aantal mensen, want we wilden natuurlijk nog veel meer mensen aan de tafel hebben. We hebben er ook een paar opgezocht. En een van die mensen, dat is Jaap van Boven. Die speelt ook in allerlei bandjes, al regelmatig op Klomp op en hier te zien geweest. En dan gaan we even naar een filmpje kijken, want dat hebben we even gemaakt. Ik ben Jaap van Boven, muzikant. En de Klomp bestaat 40 jaar. Ik heb daar natuurlijk best een paar keer gespeeld. Ik ben zelfs, bedenk ik mezelf, ook al bijna 40 jaar actief. Ik ben eigenlijk alles een beetje kwijt. Je begrijpt natuurlijk wel dat de popmuziek gaat ook altijd gepaard met een hoop bier en zo. En andere genotsmiddelen. Dus het publiek, de ontvangst door de vrijwilligers is altijd... Dat vind ik wel heel belangrijk. Dat vond ik altijd heel prettig bij de Klomp. En nog steeds. Nou belde jij een uurtje geleden en ik denk van... weet je wat, ik maak even een liedje. Speciaal voor de Klomp. Dus ik heb even wat geschreven. Zal ik het even spelen? Uit het juiste hout gesneden. Ik kan niet echt iets specifieks opnoemen waarvan ik nou... ik heb wel een leuke herinnering aan de Klomp. Maar dat is het eerste optreden wat mijn zoon daar deed. Met zijn metalbandje. Het allereerste optreden wat hij deed met Dark Ritual. Tijdens... Second Influence. Moet dat overnieuw? Tijdens Second Influence. Dat vond ik een mooie herinnering. Dan denk ik, ik heb hier ook op dat podium staan. En dan staat hij er met zijn band. Dat vind ik echt een leuke herinnering. Dat is nog niet zo lang geleden, dus ik kan me nog herinneren, weet je. Het Klomp Festival, natuurlijk, zonder meer. Het is eigenlijk gewoon het beste festival van Zeeland. Zeker de laatste edities van de laatste jaren waren gewoon echt geweldig. Goede bands, fantastische sfeer altijd. Ruimte voor Zeeuwse bands, erg belangrijk, maar daarnaast ook gewoon nationale, zelfs semi-internationale toppers. Dus, maar ik denk dat ook dat festival, dat hele organiseren van dat festival, daar ben je natuurlijk een jaar mee bezig. Dat ook dat de Klomp ook bij elkaar heeft gehouden. Dus ik bedoel de vrijwilligers en dat je daardoor ook het poppodiumpje op het dorp open kan houden. Door dat festival, ik denk dat dat wel een sterke troef is. Al 40 jaren lang. Jaap van Boven was dat. Hij speelde in El Combo en het duo Top 100 en Sing Sing Movement. Enfin, hij heeft heel veel bands gespeeld en allemaal in het kader van de Klomp. Ik wil eigenlijk eens eventjes toch aan Rogier eens even wat vragen. Wat is dat nou, dat verhaal met die rode caravan? Ja, wat is het verhaal van de rode caravan? Eerst even het leuke en daarna misschien de bijverschijnselen. Het leuke ervan, ja, die kwamen wij tegen, konden wij krijgen. Hij was niet rood. Ja, vrienden van ons die wilden meedoen met de carnaval en hebben volgens mij rood geschilderd en als Frans Bauer of weet ik het wat meegedaan met die caravan. Dus die kwam op Klomp op terecht daarna, maar ja, die hadden we toch. En het is makkelijk, want dan hoef je niet die 150 meter naar huis toe te lopen als je toch een biertje bent blijven drinken. Dan kon je blijven slapen ook. De nachtbewaking. Maar nou lees ik ergens dat jij dan, als jij dan nachtbewaking deed... Ik ken hem al, denk ik. Oh, je voelt hem al aankomen. Ja, vertel eens. Nou, als ik langer dan 12 uur dezelfde schoenen aan heb, dan kun je best wel wat ruiken als ik zij doe. Dus ik mocht wel in de caravan slapen. Het was overigens wel mijn eigen caravan, maar mijn sokken en mijn schoenen moesten buiten blijven. Dus die gingen dan weer door het raampje van de caravan in de distelbak. Ik begreep het woord hoevrot niet, maar... Nou, dat is zweetvoeten. Dat heb jij Kreeg ik altijd, je hebt hoefrot. Ja, goed.
Heftig, maar goed, ja, ik zat nog te denken, zou ik vooraf of hij nou zijn schoenen uittrekt? Nee, nee, dat zou ik niet doen. Nee, maar ik denk dat dan ook al die lenzen van die camera's hier zo Alles beslaat. Ja, precies. Als jij nou de sfeer eens moet typeren hè, van het wonen en leven in de Klomp, wat heb je dan? Wat is voor jou nou toch? Ja? Ongedwongen, veel vrienden, allemaal voor eenzelfde doel. En of dat doel dan inderdaad is de kinderen bezighouden of het festival neerzetten, dat maakt niet veel. Of de soos verbouwen, dat is natuurlijk een jaar of wat geleden ook gebeurd. Ik bedoel, het maakt niks, we gaan allemaal voor hetzelfde doel. En iedereen doet zijn ding wat hij het beste kan om mee te helpen aan het product. En dat maakt de sfeer ook heel leuk. Het pilsje nadien drinken. Ja, want bedoel, jij bent ook wel iemand die graag aanpakt. En eigenlijk kan het je ook niet te hacken, heb ik wel eens begrepen. Ja, ik moet even aan de regie vragen. In het volgende blok staat een afterparty waar er iets met een act van jou op staat. En die foto wil ik even vanaf ze naar voren willen halen. Want ja. Lieve Loen, ik had het bewust niet opgeschreven. Wat is dit? Wat heb jij van voren? En Dennis die staat de dag door rond. Maar wat is dit? Nou, Sephora was volgens mij zwanger. Ja. En die had heeft behoorlijk met die foto te maken? heeft met die foto te maken. Oh. En die was achter de bar bezig en op een zeker moment kom ik dus aan de bar in de Klompen of in de voetbalkantine. Dat was het festival. En er lag een watermeloen op de bar. 10 minuten later loopt Sherinda voorbij en die watermeloen was weg. Ik zei, heb je meegeslikt? Sephora, sorry. Ja. Sephora. Ik heb dat ook wel eens op. Ja, dat klopt. Dus ik zei, heb je meegeslikt? Nee, dat kan ik niet. Ik zei, nou, ik denk dat ik er helemaal op kan. Dus toen hebben we de avond erop een watermeloen met huid en haar naar binnen gewerkt. Tot aan het steeltje Tot aan het steeltje toe. Schil en al. Ja, dat klopt. Maar jij bent daar dus echt getuige van. En Ja, ik vond het schitterend. Wij allemaal, denk ik. Maar hoe gek ja, wat bedoel ik? Op een of andere manier klinkt het toch wel erg leuk gewoon, zou ik maar zeggen. Ik bedoel, ik zou dan zelf geen hele meloen opeten, maar... Nee, maar het is wel gezond. Fruit. Oh, fijn. Ja, maar dat maakte het gezellig. Dat maakte het leuk. Ja. Wat jij ook zei, Waarom doe je dat? Ja, Ja. dat weet ik niet. Geen antwoord eigenlijk. Ja. Je werkt je 2 weken op zo'n festival te pleuris om alles op orde te krijgen. Maar je weet gewoon, aan het eind van de dag ga je met z'n allen eten. En dan ga je nog wat klussen en daarna ga je gewoon... Er gebeurt altijd iets geks. Maar jullie zitten dus eigenlijk allemaal backstage, achter het podium. Maar dan krijg je dus ook die artiesten te zien. Ik bedoel, daar heeft nogal wat gespeeld. Ja. Ik bedoel, wat voor lui zijn dat? Zijn die dan zenuwachtig voordat ze gaan spelen? Of wat doen die daar achter dat podium? Ik weet dat director was. Weet ik wel. En die noemde mij mevrouw. Ja, toen ging het mis. Dat kan ik ook niet pikken. Nee, maar ik weet bijvoorbeeld dat zulke jonge jongens... en die waren me daar een potje beleefd en lief en vriendelijk. En ik weet ook dat de artiesten eigenlijk altijd heel dankbaar waren... voor de gezonde maaltijd die ze kregen van de dames van de keuken. Ik bedoel, moeten we er even voor klappen? Ja, dat vind ik is wel. wel. Zit hierachter ook... allemaal dames Ga eens van even de staan, keuken. ga eens even staan. Dan kunnen we vast een camera op krijgen. Ga eens even staan, dames van de keuken. Waarom niet? Annemarie. Oh, Ja. jullie. Oh, die Er staan... zitten er ook nog een paar. Ja, die staan Ja, in ieder geval, ze zijn er. Ja, Maar jij was niet van de keuken, maar jij was dus meer gewoon van de andere... ik stond in de sorry, keuken ja. en ik heb ook nog een tijd de vrijwilligers gecoördineerd. En, Wat aten ze dan? ja, maar- gewoon maar dat was wat je ook altijd terugkrijgt. Hè? Zo van, nou, heel vaak krijg je gewoon friet of iets afhaal. En dit is gewoon een goede, gezonde maaltijd. Gewoon lekker. En dat had je de hele 2 weken. Werd er zo goed voor je gezorgd. Gewoon verse, lekkere rijst, noem het maar op. Een pot sambal op tafel voor bepaalde mensen. Gaan we discrimineren? Nee, absoluut niet. Maar er werd gewoon goed voor je gezorgd. En ik denk dat dat ook wel helpt. Ja, dat is het. En want jij was, of jij werkt ook heel veel bij Klompop natuurlijk en bij het festival. En vindt toch, ja, dat is natuurlijk waar heel Zeeland toch eigenlijk de Klomp het beste van kent. Denk het ook. Hoe lang heb jij, wanneer heb jij ook in de Stengen nog ooit meegewerkt? Nee, ik ben hier, denk ik, 15 jaar geleden, ongeveer toen het pas op het voetbalveld was. Volgens mij de eerste keer ben ik een keer bardienst deze draaien. En daarna, stiekem gebleven. Ik zat in het bestuur van Kinderkamp Borselen.
Dus daarna... Dat vind ik nou niks voor jou, hè? Nou, ik kwam een tent brengen. Ah ja, dan blijf je een pilsje drinken. En ja, erop denk je, ja, ik ga die tent brengen en ik blijf een uurtje langer. Bij het kinderkamp pils drinken. Ook, En vandaar dat ze natuurlijk allemaal al... toch, want Richard, jij gaat daar nu over. Ik vind dat... Wij zijn natuurlijk al... heel wat mensen hebben we vandaag... of zitten in het programma. Maar dan hoor je ook dat die eerste kliek... die was gewoon echt blowen als gekken. Je zou Ja. Waarom lach jij zo hard? Serena weet dat. Er zitten inderdaad al een paar. Maar het was echt een vaag zootje. Sorry, maar is daar nog wat van terug te vinden? Anno 2013, zou ik maar zeggen. Ja, ik denk dat het gewoon nog wel een vaag zootje is. Maar wel een gezellige vaag zootje. Maar hoe uitziet dat dan nu? Ja, ik denk in dat soort verhalen, zoals we net horen, met meloenen en dat soort gekkigheid, dat houdt heel leuk. Maar wat is dan toch de reden dat je kunnen blijven? Dat dit gewoon zo goed gaat? Ja, wat is de reden? Ja, het loopt gewoon goed. Het gaat allemaal goed. Ja, het is één leuke groep, iedereen kent elkaar en het is hartstikke gezellig. En zoals het net al eerder verteld is, het voelt ook niet als als werk of een verplichting. Het is echt gewoon een hobby, ja. Je doet het graag. En het is ook net zo'n MB-spel, hè? De klomp van 8 tot 88. Ja, Maakt inderdaad niks uit. Nee, precies. Nee, maar er zitten hier ook af en toe gewoon vanuit het nieuwe Wozo koken. Ja, komen ze ook Nee, maar als je kijkt naar het straatfestival, is echt, daar hoort het hele dorp bij. Absoluut, er zit heel Zeeland. Het begint echt van inderdaad een jaar of 8, totdat je gewoon stokoud bent. En alle generaties komen terug in alle gebeuren van de klomp. Ja. Hey, we hebben nog een paar foto's en een paar filmpjes bij elkaar gezet. We gaan even foto's kijken. Vind je dat leuk? Maar we beginnen bij een filmpje. Dat vond ik wel leuk. En dan moeten we maar eens even kijken wat dat wordt. Even een fragmentje. Wij komen spelen. Ja. I was in the land of spot playing in the dark, sitting in my room, flying round on my broom. Is what I do. I was baking glitter by shape of butterflies. Wie kan hier wat over vertellen? Wat is dit? Weet jij dat, Richard? Ik ben heel slecht in namen van bands. En, Ze heette Annie. Ja. Annie. Weet jij dat? De band zelf niet, maar wat ze gingen doen wel. Wat dan? Nou, volgens mij kwamen ze het backstage pas halen als band zijnde bij Herken je degene van wie ze dat pasje kreeg? Of, Nee, want dat was een handje volgens dat mij. was een handje, hè? Ja. Ja. Nee, maar het leuke is dus, dit is gewoon een landelijk bekende zangeres. Ze is nog niet doorgebroken, wat me verbaast naar dit clipje. Maar ze heeft besloten om een videoclip op te nemen op weg en samen op Klompop. Ja. En dat is toch, het nummer heet The Dirty Wonderful Mistake. En het staat gewoon op YouTube. En dat is eigenlijk toch een leuke reclamefilm voor Klompop. Ja. Maar daar heb je verder eigenlijk niet zoveel van meegekregen, of dat wordt niet gevraagd? Ik wist het niet. Shirin of Sephora? Nee, ik wist het ook niet. Nou, dit is gewoon gebeurd. Volgende foto. Even kijken. Even zien. Wat is dit? Ja, je ziet het. Het is weer tijd. Dat ben jij, hè? Dat is toen had ik nog kort haar. Leek ik nog iets meer op John. En wie is dat? Oh, die gaan we straks zien. Maar wie staat jouw haar dat te doen? Dat weet ik zo even niet. Wie was dat? Nee, ik zie dat ook niet, hoor. Jacqueline, ja. Maar dit was tijdens Klompop? Of, Ja. Ja, dan is altijd... je bent 2 weken daar en je wilt er toch weer netjes uitzien als het festival is. Dus dan wordt hem altijd even opgeknapt. Nou, op zich wel grappig Ja. natuurlijk. Nog een foto. Dus even kijken. Oh, nee! Oh, dat kan echt niet, hoor. We laten even een mooi moment van stilte vallen om jou helemaal bij te... Wie heeft die foto? Erzie? Hey, misschien moet je even gaan staan, want je bent echt heel erg veranderd. Ja, gelukkig wel. Maar Oh, wat erg. Ik denk dat ik er net bevallen was, dat kan niet anders. van je hoeveelste? Ja. Oh, het is echt ernstig. Ja? Ja. Maar wat ter gelegenheid van wat is deze foto? Want je had het wel naar je zin, dus het klompsfeertje zit er wel in. Ja, dat is met Tante Rita. Tante Rita. Ja, het is ook echt mijn tante. Maar goed, Ja? Tante Rita is Tante Rita voor iedereen. Dit is tijdens een opbouwweek, denk ik. Ik denk niet dat dit al op het festival bezig was, maar in de opbouwweken. Ja, daar stonden we in de keuken. En, Maar wat deed je dan daar? Alvast gewoon eten voorbereiden voor in de magnetron?
Nee, aardappelschillen. En dan mocht ik de dunschiller, want tante Rita en Erzie en die konden allemaal gewoon met gewoon schilmesje. Dus ik heb daar leren aardappelschillen, denk ik. Ja. Nou, we gaan nog eventjes één foto. Ik weet niet of het Klomp op is of het straatfestival. Doe maar gauw weg. Ja, doe maar heel gauw weg. Dit is leuk, hè? Het bord Ja. over zand achter. Wie zit er allemaal op de karren? Maak eens even een rondje. Richard, noem er ook een paar. Jij zit er niet bij, hè? Even kijken, wie herkennen we hier allemaal? Wie herkennen we al? Hier, Erik. Pieter, Cool, Ronald. ja. Maar wat Raymond. ging er gebeuren, Sherinda? Ik denk dat ze hier, als ik het zie aan het zonnetje, die is ondergaand of opkomend. Ik weet het niet. Nee, dan gingen ze of opbouwen of afbreken van het straatfestival. Maar dat En je dat dat nu gebeurt. zegt, dat betekent dus dat jullie, daar staan wij ook niet zo bij stil, maar voor dag en dauw. Hoe laat gaat de wekker op zo'n dag? Nou, ik weet dat ze om 6 uur ongeveer meestal verzamelen op de zondagochtend. En dan wordt er eerst een tosti-buffet Ja. en een koffiebuffet geopend. Tosties. En dan gaan ze daarna de kramen opzetten op de markt. En dan komen de eerste marktkooplui hun kraam al installeren voor het festival. Wat vind je zelf het leukste eigenlijk? Gewoon, als je zo'n jaar Klomp neemt, wat zijn dan voor jou de hoogtepunten? Nou, het leukste vind ik toch gewoon lekker in de week zelf. De opbouw en de afbreek ben ik wel eens. Maar de opbouw vind ik eigenlijk gewoon wel het leukst, het gezelligst. En dat komt omdat het gewoon met elkaar is. En dat maakt het gewoon En familie, gezellig. hè? Ja. Ja, dat heb ik echt in mijn voorbereiding merk ook van iedereen die hier komt is eigenlijk gewoon, je bent nooit alleen, je hebt gewoon samen een familie en je soms in goede en in kwade tijden ben je ervan voor elkaar. Ja. Dat is toch geweldig? Ja, nee, zeker. Ja. Dus, Zeg, we hebben nog een filmpje. Ik heb een t-shirt ook aan van de Jongerenraad Borselen, want die organiseert hier onder andere, heeft hij natuurlijk Second Influence en nu tegenwoordig Spectra georganiseerd. Wie is dat er wel eens bij? Komen jullie er wel eens? Of is dat dan toch iets, ja, jij komt nog wel eens kijken geloof ik? Of? Ja, ik kom wel eens kijken, ja. Wat is dat eigenlijk? Wat vind je daarvan? Ja, ik vind dat geweldig. Dat is een mooie opzet ook voor beginnende bandjes hier in de regio om een beetje ook het gevoel te krijgen om op een podium te staan, voor het publiek te spelen en een beetje verder te komen. Dat is eigenlijk ook de missie van de Klomp. Hè. Ik weet dat we helemaal in het begin, zelfs Ad Boman, toch een van de belangrijkste mensen die bij de totstandkoming zijn, die heeft daar zelfs bijna een scriptie en een boek over geschreven. Om te laten zien dat Poppunt Zeeland en wat nu de Stichting Popmuziek Zeeland is en het Poppunt, dat heeft hier, de Wieg heeft hier staan. Maar dat horen we weer in een ander verhaal. Ja. Straks gaat Raccoon hier optreden in deze zaal. Dus maken jullie maar klaar. We moeten nog even wat dingetjes doen, maar we gaan nu dus eerst nog even kijken naar een filmpje. En dat is de oude voorzitter van de Jongerenraad Borselen. Die zijn de beste ook nog geweest van Nederland ooit. Pascal de Punder. Hey, goedemiddag. Kijk. Nou, ik ben Pascal de Punder. Ik kom uit Kwaderdamme. Ik heb met Jeugdsoos Klomp 8 jaar lang hebben we daar samen meegewerkt. Met Second Influence, met de bandjescompetitie. En hebben we met heel veel plezier samengewerkt. Voor Second Influence was ik voorzitter. Ik ben 5 jaar lang voorzitter geweest. Ik heb het project geleid met de communicatie met de Klomp. Met de vrijwilligers heel veel samengewerkt. Ja, dat was een hele leuke en goede evenement. Gezellig biertje drinken. 15? Ja, toen mocht het nog. Toen mocht het nog. Dus dat is een poster van Second Influence. Dat is van een avond die in de Klomp is gehouden. Dus op 19 oktober 2007. Deze avond voor beginnende bandjes. Er zijn echt ook Zeeuwse bandjes bij. Net als Fuck. Dat is echt een bandje van Overzanden en omstreken. Wat daar ook graag optreedt. De waarde van de organisatie is dat het een groep is die als echt alles met elkaar doet. Dus echt gewoon iedereen die weet alles, iedereen die kan zien van hé, dat is een groep, we doen het met z'n allen en we kunnen het met z'n allen. En dat vind ik een hele goede karakter van Jeugdsoos Klomp. Hey. Hey, hoi dag. Hoi Bart, hoi. En Dennis, ik ga nu even met deze microfoon praten, want ik vind het toch wel leuk om even de kans te krijgen om een interview te doen. Wat leuk dat jullie hier zijn, Bart.
Dankjewel, ik vind het ook leuk dat we er weer mochten komen. Ja, want ik las op de website, ik heb natuurlijk even zitten lezen, op de site van de Klomp. Klomp op 21 mei 1998. Daar staat wegens omstandigheden binnen de band Sure is het afscheidsoptreden op Klomp op afgeblazen. Vervanger van Sure is een afsplitsing van de band, namelijk Raccoon. Bart van der Weijden en Dennis Huygen, die gaan samen onder de naam Raccoon als het ware een singer-songwriter duo vormen. Heb ik nou het gevoel dat dus de Klomp aan de basis heeft gestaan toch van Raccoon? Nou, het is wel een van de eerste optredens geweest, dat zeker. Maar het is niet de reden van... Het is niet dankzij Klomp op dat wij zijn ontstaan. Maar ze stonden wel aan de basis van het optreden van. Nou, we hadden een primeurtje. Absoluut, ja. Ja, toch eventjes, hebben jullie hebben iets zeggen, vooral met Klomp op, of ook hier wel eens in de Klomp gestaan? Met Sure heb ik hier volgens mij wel eens gespeeld. Ko? Ja, klopt. Ja. Ja. Je bent thuis hier, hè? Ik ben thuis, hè? Wat kun je herinneren van optredens? Want je optredens hier, je hebt met Sure as Hell hier gestaan, met Eat Roadkill, zou ik ook nog staan? Jij was Eat Roadkill. Ja, nou, ik kom zo even bij jou. Maar wat kun jij herinneren? Heb je bijvoorbeeld toch nog wel een anekdote of een speciaal verhaal wat met Klomp op verbonden is voor jou? Ja, volgens mij is het hier dat Onno Sinke, was de bassist van Sure. En die danste altijd zo als hij aan het bassen was. Ik zie hem nog staan. En volgens mij was het op Klomp op. Dat hij in zijn enthousiasme en tegelijk met zijn hoofd aan het bengen, dat hij zo zijn evenwicht eventjes kwijt was. En dat hij zo zijwaarts zo van het podium afstuiterde. Maar dat weet ik niet heel zeker. Volgens mij was er Klomp op. En ik weet nog dat ik setlist aan het schrijven, of in ieder geval aan het maken was, en we hadden geen papier. Dus had ik de Leatherman van een van onze roadies geleend. En dan zit zo'n zaag op. Het is gewoon zo'n verschrikkelijk scherp mes. Ja, en heb ik een kartonnen doos aan gort gesneden na een aantal biertjes te hebben gedronken. En bij het dichtklappen ratste ik toen zo mijn topje van mijn wijsvinger af. Laat het eens even aan de camera zien daar, dat topje, want er zit nog steeds een vet litteken op. Nou ja, vet. Nou, ik kan het nog zien. Het kan vermoedelijk jouw gitaarspel misschien beïnvloeden. Bij mannen is dit ook 20 centimeter vaak, als je het over vet hebt. Nou ja, het zit er nog, ja. Het is een litteken. Hey Stefan, dan toch even jij. Jij hebt dan met ik ga even aan deze kant van je staan, met Eat Roadkill gespeeld op Klomp. Ja. Heb jij nog herinneringen aan de Klomp en de bijbehorende verschijnselen? Nou, wat ik me nog kan herinneren is dat we ineens, hoe heet die jongen nou? Jan Koopman kan dat? Ja. Dat hij voor mijn neus ging staan midden tijdens een nummer zo van, ja jongens, het is tijd, opdonderen. Dat ik toen toch wel een beetje boos werd en beide van het podium heb geschopt. Dat zou je nu niet meer pikken, hè? Nee, zeker niet. Dat zou ze ook nu niet meer echt doen, denk ik. Maar... Kun je een beetje beseffen wat jullie is overkomen sinds die tijd? Ja, we hebben pas een boek uitgebracht, hè. En toen kwam het allemaal weer goed naar boven. Ja, we zijn altijd bezig geweest, dus we zijn nooit zo van terugkijken. We kijken altijd vooruit, zeg maar. Maar ja, dat boek was wel even zo van, oh shit, dat, ja, dat en dat. Ja, dan komt er wel een hoop herinneringen naar boven, ja. Dan even, wat is eigenlijk het diepste dal waar jullie, voordat je beroemd werden, doorheen... Ik zie je nog een keer op een wintermorgen door Soeburg lopen. Soeburg? Ja, zat je dan niet achter een vuilniswagen? Oh ja. Dat was best leuk eigenlijk, hoor. Dat was niet eens echt een dieptepunt, nee. Lekker fysiek bezig en... Ik zit nou op een dieptepunt. Ga goed met de mannen. Het laat je leven, ja. Ik loop dan even nog naar Dennis. Jij was met Victim en daar speelde Bart ook al in. Ja. Daar zijn we met z'n tweetjes begonnen, ja. Wat is een hover van de geest van Victim in het Raccoon van nu? Jemig, joh. Ja. Nou, ik denk dat toen we met Victim wilden wij ook wel liedjes maken. Het was toen wel met alles op 10 en schreeuwen en doen en springen. Maar zelfs toen waren we al bezig met nummers maken. Dus ik denk dat dat nog steeds bij ons door is gegaan. Hey, jullie zijn hier gekomen om te spelen. Hebben jullie er een beetje zin in? Er is verrekt te veel te zeggen en te liegen nog veel meer. Heel veel bagger bloot te leggen, al doet het graven nog zo'n zeer. Ik ben een eikel, maar ik leer. Een oceaan om in te vluchten, nooit jaloers te hoeven zijn. Een liefde om je hart te luchten, een oceaan, oh lekker zou het zijn.
was er iets wat ik onwenste. Voordat de put droog kwam te staan. Dan was het lang, zullen ze leven, familie waar ik veel van hou. En voor wie ik sterven zou. Een oceaan om in te schuilen, nooit alleen meer hoeven zijn. Ik heb gesmeekt niet meer te huilen, alsjeblieft. Het leven jaagt geen angst meer aan. Ik heb al zo ver moeten kruipen, laatste stuk zal ook wel gaan, tot ik ga staan. Een oceaan om in te vluchten en nooit jaloers te hoeven zijn. Een liefde om je hart te luchten, een oceaan alleen van mij. Een oceaan om te verzuipen, een dag of wat, een held te zijn. En laat die ander nu maar kruipen. Een oceaan vol tranen is van mij. Alleen van mij. En dan was er een Koen! Geweldig. Stoer dat ze hier kwamen, Ezepora. Stoer, ja, het hoort er gewoon bij, toch? Dat vind ik ook, hè. Ondertussen, tijdens het optreden, hebben we een nieuwe gast aan tafel, John Sommeijer. Hey. Goedemiddag. Goeiedag, zullen we maar zeggen. Want Goeiedag. als je het gewoon later bekijkt, dan weten wij niet meer hoe laat het is. Maar voor ons is het nu toch gewoon zo'n beetje begin van de middag, 1:45. Eigenlijk wil ik toch dat Sephora weer even vertelt wie jij bent. Want ik denk dat zo'n introductie van Sephora wel echt iets extra's zal hebben. Dat denk ik ook wel, ja. Ja, dit is John Sommeijer. En ik kan John Sommeijer? John Sommeijer. Sommeijer. Ja. Sommeijer. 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 Ja, oké. John Sommeijer. Ja. Ja. En John en ik hebben eigenlijk heel lang samen in het jeugdbestuur gezeten en samen klomp opgedaan. En, ik proef een beetje aan je woorden dat er misschien wel sprake was. Ja, maar dat mocht ik niet zeggen. Nee, ja, ik had beloofd. Nou, nou, daar komt het. Nee, ik weet nog, toen zaten we denk ik nog niet eens in het bestuur. Ja, dan waren we nog bezoekers, dus we waren nog heel jong. Hoe jong? Ja, ik denk een jaar of 13. 12, 13. Groep 8. Zoiets, toen mocht je hier bier drinken? Nee, toen deden we dat nog niet. Nou. En toen deden we een spelletje in de soos. Kijk, nu wordt het gênant. En vertel. Dat was het spelletje wat iedereen wel kent. Toen moest je ronddraaien. 1, 2, 3, 5, 7. Wie mag ik een zoentje geven? Misschien waren we nog wel jonger. En toen wees ik John aan. En die liep weg, want die wou geen zoentje van me. Aha. Eindelijk moeten we dat nu gewoon in 2013 nog even goed maken. Hè? Ja. John, kruip er eens even bovenop. Nee, dan krijgt hij ruzie met Karin, denk ik. Dan krijgen we daar weer gedoe mee. Ja. Nou, dat is maar voor tv, hoewel alles kan tegen je krijgen. Maar herinner jij je dat nog? Nee, minder. Ja, ik ben er net even nog herinnerd, maar het heeft minder impact gehad dan bij Sephora. Ik vind dat wel even een... maar oké, maar er zijn natuurlijk best wel veel relaties ontstaan natuurlijk in de klomp. Ben jij dan wel getuige geweest van dat je denkt van, goh, dat is toch wel leuk? Een echte klompenrelatie. Met wie moet ik straks, want er komen natuurlijk nog meer misschien mensen die nog even naar wat vragen. Ja, Laat maar. Eventjes, hoe zie jij jouw rol binnen de organisatie van de klomp? Ik ben op het moment nog in het bestuur van de Klomp op en het Straatfestival. En het poppodium ben ik afgelopen jaar gestopt. Maar ben ik nog even wat verschil tussen het poppodium? Poppodium is onder de poot van de Klomp, zeg maar. De werkgroep poppodium. En, lekker ventje op het podium. Afzien we daar nou even? Ja, dat is niet op Klomp op, hoor. Dit. Ja, ziet aan de tent. En een Ricky's ik dacht eigenlijk dat het Lowlands was.
ja. Nou, maar dat maakt verder niet uit. Dat is net zo'n groot festival. Ja, natuurlijk. Weinig verschil. Maar met wie sta je daar? Want er circuleren nog wat foto's met dames eigenlijk op het internet over jou. Ik zei het hier maar bij later. Dit is mijn vrouw, dus dat is nee, daarom dacht ik. Maar toch even, het poppodium, dat is hier in de Klomp. Daar ben je mee gestopt. Maar dat doet je broer natuurlijk. Ik zie hem opgezet. Of tenminste, zie hem maar een beetje echt een muziekpoot te maken opnieuw. En dat hebben we nu, hoe lang is dat? Ik denk met de verbouw hebben dat opgepakt. Nieuwbouw. Ja, ben je ermee gestopt? Maar nee, toen ben ik begonnen met een aparte muziek. Maar dan beslis jij dus onder andere welke bands er op Klomp opkomen? Nee, dat doe ik niet alleen. Dat zeker niet. Dat is natuurlijk toch best wel bijzonder. Hoe komt dat tot stand, zo'n programma? Nou, mijn broer, dus Dennis, is eigenlijk programmeur bij Ad Boman. En die doet heel veel voorwerk. En eigenlijk dan in een vergadering komen die met wat suggesties. En dan zit er gewoon het voltallige bestuur beslist over. Kijk, het is niet zo dat over elk bandje iedereen zijn mening of echt moet stemmen. Maar er wordt wel unaniem voor gekozen, zeg maar. Maar wat is jouw smaak? Wat vind jij bijvoorbeeld de laatste jaren toch de lekkere bands die... Band of Skulls. Geweldig. Death by Diamonds and Girls was de hit. En Superstoer dat hier kwaad. Ja, vond ik ook. Terwijl die helemaal niet zo bekend zijn. Nee, best alternatief natuurlijk. Dus ja, dat was ook... en uniek. Het is wel een uniek band natuurlijk, als zoiets kan die kwam uit Berlijn of zo. Dan moesten ze gelijk diezelfde dag nog naartoe met een busje. Ja, een busje. Een behoorlijke bus. Ja. Toch, ja. Maar goed, volgens mij sliepen ze daar ook in. Dat is echt gewoon een lekker natuurschema. Maar heb jij dat ook? Jij zit ook bij de... Ik help inderdaad, ik zit niet in het bestuur of zo, maar ik ben gewoon vrijwilliger. En dan probeer ik in mijn vrije uurtjes inderdaad te helpen opbouwen. Dus dan krijg je dat wel mee. Dus die bus heb ik ook zien staan inderdaad. Maar als je mij gaat vragen wat voor een band smaak, dan zeg ik vind alles gewoon leuk eigenlijk. Nou, niet leuk, maar ik kan op alles wel een beetje mijn ding doen. Ja, dus voor jou maakt niet uit. Maar jij vindt het achter de schermen werken, dat is eigenlijk je lust en je leven? Of... Nou, ik hou ook wel van een dansje. Dat is achter de schermen in je eentje ook weer zo wat. Maar nee, ik vind het wel echt heel leuk om te doen. Ja. Maar zijn jullie al lang vriendinnen? Want de cirkenamel circuleren ook wat foto's waar je bijvoorbeeld flink staan te housen en tekeer te gaan op allerlei podia. Ik dacht dat er geen foto's van mij waren. Ja, die waren zo erg. Op een gegeven moment kregen we de sleutel van een Facebookpagina, maar... Nee! Ja, maar daar sta ik niet op hoor. Dus dat is. Wij gaan op de site van Klompop, de Facebook-site, gaan wij een linkje zetten naar jullie geheime site. Dus morgenavond maar één geluk, ik ben eigenaar van die site en ik kan uitnodigen wie ik wil. Ja, maar en vooral wie ik niet wil. Er zijn sluiproutes. Nee, wel, dat vind ik ook wel weer leuk. We hebben ze eigenlijk maar zo gelaten. Dat vind ik leuk. Nou gaan ze in de hoofden van de mensen tot ongelooflijke grootte komen. Maar jullie hadden bijvoorbeeld ook gewoon echt van die houseparties. Eigenlijk al heel lang geleden. Want voordat er in Nederland houseparties waren, stonden jullie er al tekeer te gaan. Ja, dat sowieso. Op housemuziek. Ja, klopt. Ik weet dat bijvoorbeeld een Walter en een Mark, die namen hun eigen draaitafels mee. En dan was die op vrijdagavond geen beentjes, maar echt Flashing Friday was het. Ja, juist, die naam. Hoe noem je dat? Flashing Friday. En wat is dat, was dat hem dat flashing dan in? Nou, het is behoorlijke flashing muziek. Ja, die periode was echt heel veel mensen die zelf thuis DJ's zijn met allemaal draaitafels. En toen een keer een avond van gemaakt, Flashing Friday, ik weet niet hoe we daarop zouden komen zijn. Maar jullie waren natuurlijk toch best goed. Ja, nu zitten we eigenlijk, want dit gaat natuurlijk over 2003 tot 2013. Maar lang daarvoor waren jullie toch al mee bezig. Want toch even de laatste 10 jaar. Wat is er wezenlijk veranderd in de laatste 10 jaar? Natuurlijk de verbouwing van de Klomp hier, het gebouw. Wat nog meer? Ja, en de muziek, echte muziek. Kant is poppodium opnieuw opgezet. Eigenlijk heb ik een beetje nieuw leven ingeblazen met echt bandgerichte dingen, zeg maar. We hadden wel veel jeugdshowsavonden en jongerenshows, maar... Ik denk dat het nu een stukje professioneler is. Toen in die tijd van de echte hardcore, Flashing Friday, daar kwamen ook wel wat semi-bekende namen. Ja, dat was heel blabberd. Ja, maar goed, maar dat moet ik eens even naar Richard vragen. Is zodra een club als de Klomp professioneel gaat worden, is dat dan niet de dood in de pot?
Ja. Je moet hier toch gewoon een keer kunnen halen. En, ja, dat is ook. Hier wordt gewoon normaal gesproken gerookt gewoon, zou ik maar zeggen. En terwijl dat nergens mag. Sorry. Ja, soms. Maar bedoel, jij zei, wie had dan op zijn 15e al een biertje, Pascal de Punder. Maar dat, ja, op een of andere manier is dit wat een dorp moet zijn. En zodra Klopt. de professionals komen, is dat toch vervelend? Ja, dat moet inderdaad niet te worden. Kijk, een stukje professioneler is altijd goed op deze manier. Maar, ja. Maar Nee, is dat dan, moet heb je niet, een vergadering en dan zeg je, er staat agenda punt 1, 5 minuten professioneel en daarna gewoon... Oh nee, dat gaat altijd lekker los. Ja? Maar want ja, dat professioneel is natuurlijk dus tegenwoordig wel nodig. Ja, je moet ook een beetje met de tijd meevaren. Dat gaat automatisch, denk ik. Ja, Serinda? Ja, nou ja, ik denk dat je als je voor bepaalde dingen in aanmerking wilt komen, als je het hebt over een subsidie of over een vergunning of dat soort zaken, dan moet je gewoon wel professioneel zijn. Dan moet je dingen op papier hebben, dan moet je een plan hebben. Anders dan lukt het gewoon niet. Noem eens een voorbeeld van iets wat je denkt van, nou, dat hebben we nu zo gewoon de laatste jaren gewoon zo professioneel aangepakt. Jullie kunnen ook meepraten. Maar ja, van kijk, dit is toch wel iets dat hebben we zo goed onderbouwd en dan kan er ook gewoon geen nee gezegd worden. Nou, ik moet zeggen, de beleidsstukken, daar ben ik zelf niet zo van. Dus daar heb ik niet zo Jij zicht wel een beetje op, wel, maar- hè? Maar jij mag wel eens graag een gepeperd briefje typen. Nee. Wat heb jij bereikt de laatste jaren waarvan je denkt, daar heb ik wel even mijn hart van gemaakt? Bereikt hier zo. Ja, dat is toch echt gewoon met de jeugdzoos echt de activiteiten. Voornamelijk elk jaar een spooktocht die of terug blijft komen. Een spooktocht? Ja, die is heel leuk. Die wordt eigenlijk steeds groter en ook heel mooi. Hoe gaat dat? Ja, dan staan er ook gewoon weer 30 vrijwilligers klaar die of overal in de bossen kruipen en de meest gekke dingen meenemen. En ja, het is gewoon geweldig voor die kinderen. Het leuke is dat wij zijn daar toen mee begonnen. Ja. In die tijd. Dat is echt al lang geleden dat we daarmee begonnen zijn. Dat is gewoon leuk om te zien dat En dat is dat steeds ook- groter dat en blijft mooier doorgaan? wordt. En Ja. steeds weer nieuwe creatieve ideeën erbij komen. Maar noem eens geen voorbeeld. Geef eens een Ik voorbeeld. bedoel, ja. hoe stond jij, John, dan in de bosjes? Ik heb wel eens een klap gehad van een kind zelfs. Echt waar? Oh, die schrok zo? Ja. Ja, ik had een of andere apenpak aan en ik rende dat groepje en ik nam dat ventje mee, zeg, maar die was zo, ik zag het zo in de al gelijk uit. Vond ik wel dapper trouwens. Toen later heb ik hem hier wel nog aangesproken, want, zonder pak dan. Ik dacht dat hij slaapt nooit meer, denk ik. Maar, ja, dat is wel leuk. Het zijn wel leuke dingen natuurlijk. Ja. En is dat dan een vast moment in het jaar? Of een vaste zaterdag of vrijdag? Ja, dat is een beetje rond de Halloween proberen we dat altijd te doen. Februari. Even goed kijken wanneer of donker is. Februari. Ja, dat is niet februari. Oh nee, dan zit carnaval. Ja, ik gooi al die rare feesten door de war natuurlijk. Sorry. Elk jaar een hele vergadering nodig om te kijken wanneer of het donker genoeg is om te starten. Want dat, Het moet een daar nieuwe zitten we maan wel eens zijn. verkeerd mee. Ja. En maar zijn je dan bijvoorbeeld nu al bezig om vergunningen aan te vragen? Want dat moet je dan toch goed regelen van tevoren. Ja, dat is wel goed regelen. Nou ja, dat beginnen we meestal een maand, anderhalve maand van tevoren. Dus op het gemakje mee. En dan voor de we vragen de vrijwilligers en die verzorgen zelf. Komen die met leuke geniale ideeën. En dat wordt elk jaar een stukje gekker. Het zit hem er ook in dat je van generatie op generatie weer doorgeeft. Hè? Ik bedoel, je stroomt in en er zitten al zoveel mensen boven je die zoveel ervaring hebben. Dus je kan ook met al die ervaring uit het verleden steeds iets mooiers en groters maken. Omdat er zoveel kennis zit van mensen. Ja. Nou, even tot slot. Dit jaar is natuurlijk een bijzonder jaar. Het jubileumjaar, 40 jaar de Klomp. Wat gaat eigenlijk nog gebeuren? Wat verheugen jullie je op? Wie kan daar jij, Zipporah? Nou ja, goed. Het boek wat uitkomt, Eind dat is van het jaar, natuurlijk een heel mooi iets. Ja, er zitten dvd's bij en daar staan wij nu op. Ja, daar zijn wij nu onderdeel van. Ja. Nee, maar dat vind ik wel een heel mooi iets, omdat daar gewoon heel veel interviews in staan van mensen die heel erg betrokken waren. Die gaat de diepte in en wij maken gewoon een beetje lol. Ja, precies. Leuk om de zichten Ja. erbij te zien. John, Ja. wat heb jij nog iets van dit komend jaar wat we nog gaan meemaken in het kader van Nou het ja, 40 sowieso. jaar? Over het kader van het 40 jaar, ja, ik weet niet zo goed. Een extra dat is orde. klomp op echt iets? Ja, nou, ik begreep wel dat er in ieder geval ook nog wat bands komen, of in ieder geval nog een feestavond. Dat zou eigenlijk met het comité van de 40 jaar Maar moeten jij zit ook in het comité, hè? Dus Ja. wat hebben we nog meer op het programma? Ja, gedurende het jaar is elke werkgroep hier zo in de SOS wat activiteiten gerelateerd aan het 40 jaar jubileum doen. Superleuk, hè? Dus dat is wel Alle echt leeftijden, gaaf. hè, de kinderclub ook. En, Ja. Ja. Serinda, heb jij nog iets waarvan je zegt dit jaar daar verheug ik me bijzonder op?
Nou ja, ik verheug me eigenlijk ieder jaar gewoon weer op de festivals. Dus, maar dat staat los dan van het 40-jarige. Maar ja, dat vind ik gewoon altijd wel weer leuk om naar uit te kijken. Hey, dank jullie wel. Leuk dat je hier aanschoven. Ik moet Rogier, die is natuurlijk even... Jij bent op de plaats gaan zitten. John Solmeijer, geef ons even allemaal een applaus. Sipora rentmeester Richard de Rijk en Sherinda. En wie ben ik nou nog vergeten? John Rogier en wie ben En John Rogier, die hebben we natuurlijk gehad. Hey, hartstikke leuk voor jullie komst hier naartoe. Tot de volgende keer.